Het is een super vette vaststelling. Het is Christvakantie, het is geen erop uit. Zo wat moois. Waarschijnlijk denk je, waar ben ik nou aan het zien? Het is de generale repetitie in de oude melkfabriek in Burgum van een nieuwe jongerenvoorstelling Robin Hoodie. Een absurdistische remix van het Robin Hood verhaal. Het Robin Hood verhaal gaat over de jarmen die het van de rieken stellen. En in dit verhaal gaat het ook over riek en erem en hoe dat zich tot elkaar verhoudt. En ja, het absurdistische zit hem ik in hoe we het spelen. Hoe we het om elkaar, de scènes om elkaar plakt binnen eigenlijk. Want er zit een heel soort beweging in deze productie. Zo stiert het decor op het ciel en wordt er dansen op muziek. 2 van de acteurs die mij spelen in het stuk binnen Elia en Lisa. Mijn personage is Maaike. Het is een beetje, nou ja, het kunt het ook wel zien op een trui, een psycho. Ze is helemaal gestoord. Ze heeft een hele rijke vader, maar haar vader geeft haar geen aandacht. Dus daardoor gaat ze maar domme dingen doen. Mijn personage is Jannie. Het enige interessante aan Jannie is dat ze astma heeft. Verder is ze er een beetje. Dat is het. Elia en Lisa vinden het mooi dat ze ons aan project meewerken kennen. Ik vind het wel heel interessant en het is ook een heel leerproces. Het is ook heel anders dan wat ik eerder was gewend. Dus nou, ik leer er wel heel veel van en het zijn allemaal leuke, unieke, nieuwe manieren die ik hier ontdek. Ja, het is wat mij betreft de allereerste keer dat ik meedoe aan zo'n grotere productie. Dus ja, het is allemaal heel nieuw. Eerst wel een beetje spannend, maar dat went heel snel. Het is poëzie wel, de poëzie rijmt nou eenmaal. Slechte poëzie riemt. De voorstelling is kreun en wordt spelen door jeugd en maakt vooral de jeugd van 12 plus spreken. Het verhaal gaat ik over een club jongeren die een hangplek hebben. En die stiet dan op wankeling als ze daar wel blauwen maaien. En ja, een hangplek van jongeren en onzekerheid die daaromheen zit, dat is denk ik voor een heel soort jeugd herkenbaar. Het stuk had dan ook een duidelijke boodschap. Dat wat ik zei in de vaststelling, Eltonien heeft zijn shit. Iedereen heeft wel iets wat hij moet delen met. En ja, om een beetje eer van elkaar te hebben, dat vind ik wel wichtig, dat mensen dat meenemen. Elia had wel een goede reden waarom mensen dit verhaal zien matten. Er is een heel duidelijk beeld in verschillen tussen rijk en arm. En er worden ook echt best wel harde waarheden verteld, wat echt wel wat kan doen met de mensheid. Dus het is ook heel leerzaam, maar natuurlijk is het ook heel leuk om te kijken. De voorstelling rent terug op mei 28 december.